In de 70er jaren wie Evert Wilstra uit Bakkeveen de beste Frieske vierlepper. Nog altijd volgt hij het leppen en wij vregen hem hoe topklosser dit jaar de zilveren pols veroveren zal. Vast is dat het een heel nieuwsgierig kampioenschap wordt. En ik denk dat er zeker 4 of 5 kanshebbers binnen. Verliezen hier pakte Orne Galema voor het eerst in zijn carrière de Frieske titel in Weensum. Dat die Bart Helmholt al zo'n keer eerder. Dit seizoen verbeterde hij het Nederlands record naar 21 meter 64. Want er binnen meer kanshebbers. Ja, Ian van der Galema die zal vast op het schavot staan. En Bart Helmholt mag het vanzelf de kans. Maar voor mij is Nat Brandsma toch de grote favoriet voor dit kampioenschap. Ja. Nat Brandsma is al het hele seizoen gemiddeld de beste lepper. Hij zette zijn persoonlijk record op 2098 en won 4 bij de meeste wedstrijden. Dus Evert, waar wint de zilveren pols? Nou, uiteindelijk denk ik dat Nat Brandsma de grootste kanshebber is. Bart Helmholt kan natuurlijk een uitzicht hebben over de 21 meter. Maar Nat is bord vooruit gaan. Ken ik nog zeker een meter verder, denk ik mee. Dus voor mij zeg ik van nou, dan is Nat Brandsma toch de grote favoriet. Eén ding mist Wilstra in het joerduistige lepen. De spectaculaire uitsprong, of zoals hij het zelf neemt, de oorsprong. Ze kiezen dan voor een extra klimslag, want dat is gauw 24 centimeter of een meter. En dan is het rendement van een mooie uitsprong, trouw die lange stokken, die is minimaal. En dat is toch een beetje spietig, want het begint ook een beetje voor het plaatsje. En met name met deze stokken, die nieuwe stokken, die zijn volle beter dan een aluminiumstok. Hier haast krek als mij het polsig heen springen, dan moest hij als het ware lanceren. Dus dat is een geweldige mogelijkheid om net alleen nog 21 meter, maar ik wil 22 meter te springen. Maar dat is de toekomst, ja.